Onrest en onvrede bij personeel van de club. Onrest binnen en boeten de club. Vaak negatief in het nijs. Ontevredenheid bij sponsoren en supporters. Waarom rennen de financiën? En een soort opsissingen van zowel sponsoren als supporters. Een groep van 13 verontreste sponsoren van Sportclub Heerenveen pikt het net langer. De uitsteling van haar club, zowel binnen als boeten de provincie, wie altijd geweldig. En daar profiteerden de sponsoren in het verliezen optimaal van. Maar dat wie doe. Want zonder het bewaard van vastzitter Robert Veenstra liet het Sportclub Heerenveen neffens Harren hield niet meer op een zakelijke kille club zonder gezelligheid. Heerenveen die zei er op een gegeven moment van we krijgen minder sponsoren, dan komt er al de recessie, maar ik geloof daar niks van. Want wat zou dan de reden wezen in een FSO? Nou, dat de meesten zich net verenigen willen met het beleid wat er momenteel heerst. De negatieve spiraal bij de club maar dus zo gauw als mogelijk terugbrutsen worden. En daarom is actie op korte termijn noodzakelijk. Ik weet gewoon dat Heerenveen op dit moment net het warm gevoel houdt wat dus wel joeg. En daar willen we graag een oorzaak voor haar. En daar zal iedereen op een gegeven moment die daarop reageren wil en kan, die kan erop reageren. En daar komt iets uit. En daar doen we wat mee. En wij ben net zo dat we zeggen, jongens, we hebben meneer Veenstra op de korrel of een raad van commissarissen op de korrel. Dat willen we net als hier met hun in gesprek gaan en hier met op een mensen spelen. Dat doen we net. Wij willen op een gegeven moment breed uit. Zien wel uit dit nog. En iedereen kan zeg je daar niet aan. Ook de omgang met oud-Heerenveen-vastzitter en erevastzitter Riemer van der Velde stekte voor onze sponsorgroep bot. De triest van Wudden, respectleers en bestuurlijk onweerig, zo zeggen ze. Van der Wiel verwachtte dat een soort ondernemers haar herkennen in de zwarg van de verontreste sponsoren. De binnen de eerste dag al een paar 100 reacties binnenkwamen. Takom Wieke wordt nijtocht over vervolgstappen. Want het zil en mat weer oors bij Heerenveen, zo zeggen de ondernemers. Hoe dan ook.